Ha mihin is zaken dat we vlug gemmen in is. Ha jejagen is wat een eile se buke sa sho. Bialu is gaan na kashine in bier. Guys, shin turn me shacht, agus ní sin Sgeulachd an arse clachig na ruúta na hana brain. Just how Becca? Ha? Ach tá si gus na ha? Davis akom hosho. Panne. Va panne big in de nog een middag aan een presse. Ach, gefors noch dochter. Is hasje geen dochter, ik klutje le jojo. Ach, is Joey sin van dochter gema ski. Speter ja vallen, Jan Leppi. Ach, wat gema voer. Van botteltje. Van botteltje. Is bij Ashley kijken, karoa. Waarom is toch maar? Is het wie klutje? Maar daar kan Becca was shit spel ja. Heb het Sgeulachd. Als je gewoon klikt.